Goedemiddag, welkom tijdens deze groenlunch van de Friese Natuur- en Milieufederatie. Prachtige beelden van Sjoerd Miedema bij Haskerdieken in het Veen. Maar we staan nu op een andere plek. We staan hier bij Langweer, bij de Pontdiek. Dit gebied is een gebied van 62 hectare, veenweidegebied. En de eigenaar is van plan hier het grondwater op te zetten. En is ook van plan om daarmee de CO2-certificaten die erbij vrijkomen te gaan verkopen. We hebben vandaag over verdienmodellen. Verdienmodellen voor het landelijk gebied. Er komt heel wat af op de landbouw, op het veenweide. En we zijn allemaal op zoek naar manieren om dit te financieren. De vraag vandaag is, op welke manier kun je de transitie van de landbouw financieren? Hoe kun je weidevogelbeheer financieren? Maar ook, hoe kun je natuur financieren? En daarvoor hebben we vandaag een programma samengesteld met een aantal sprekers. En dat zou ik kort even langs willen gaan. We beginnen eerst met Wietse van der Gaast, directeur van de Stichting Nationale Koolstofmarkt, die iets gaat vertellen over wat is de vrijwillige koolstofmarkt en hoe kom je tot CO2-certificaten. Vervolgens gaat Monique Plantega in op het project van haar, Valuut voor Veen, hoe je met veenweiden een verdienmodel kunt ontwikkelen. We hebben de Rabobank, die vandaag hier niet aanwezig is, maar in Utrecht ter plaatse een verhaal gaat vertellen over wat de rol is van een bank in het hele gebeuren. En tenslotte zal Wiebe Borre van Natuurmonumenten vertellen hoe Natuurmonumenten omgaat met natuurontwikkeling en geld verdienen met CO2-certificaten. Nou, we hebben een prachtig programma. We hebben mooi weer. Zonnetje komt langzamerhand bij en ik hoop dat u ervan kunt genieten. En ik zou eerst het woord willen geven aan Wietse van der Gaast, directeur van de Stichting Nationale Koolstofmarkt. Wietse. Goedemiddag. Ja, Hans noemde in zijn inleiding het woord verdienmodellen. En dat was precies de vraag die zo'n 20 partijen een goede 5 jaar geleden hadden, toen ze bij elkaar gingen zitten met de Rijksoverheid, met het ministerie van INM toen nog. En de vraag die ze hadden was, hoe kunnen we voor groene projecten waar wij mee bezig zijn, schone projecten, duurzame projecten, hoe kunnen we een verdienmodel ontwikkelen waarmee we de CO2-emissiereductie, die we daarmee ook behalen, in geld kunnen uitdrukken, daar geld aan kunnen verdienen, daar een product van kunnen maken. En die partijen hebben toen samen met de Rijksoverheid een Green Deal opgericht, de Green Deal Nationale Koolstofmarkt, om te kijken, om te werken aan een standaard voor CO2-emissiereductie in groene projecten in Nederland. En dat leidde in 2019 tot de oprichting van een stichting Nationale Koolstofmarkt, die als visie heeft om alle emissiereductie of koolstofvastlegging in Nederland, via projecten waarvoor nog geen beleid is geformuleerd, om daar een certificaat voor af te geven, om die CO2-reductie te kunnen belonen met een certificaat. En daarvoor zet de stichting een systeem op, een standaard op, dat borgt dat de certificaten staan voor geverifieerde emissiereductie of koolstofvastlegging die onafhankelijk werkelijk is behaald en additioneel is aan het beleid van de overheid. En dat doen we in die standaard via methoden om die emissiereductie te kunnen berekenen. Maken we regels voor het gebruik van certificaten. En heel belangrijk, ik kan het niet vaak genoeg benadrukken, check en double check. Zorg ervoor dat wat je claimt met zo'n certificaat, dat het ook werkelijk is behaald en door onafhankelijke mensen is gecontroleerd. Wat kun je met een certificaat? Wat is nou de waarde van zo'n certificaat? Dan heb ik niet per se over de prijs, maar wat op het certificaat staat, wat je ermee kunt. En voor ons is het certificaat voor koolstofvastlegging of emissiereductie een bewijs dat een project emissies heeft gereduceerd of koolstof heeft vastgelegd. Die additioneel zijn aan staand of voorgenomen beleid. Dus er is nog geen beleid voor. En die zijn vastgesteld door een onafhankelijke deskundige. Dus het is door een onafhankelijke partij geverifieerd. En daarmee erken je eigenlijk met het certificaat dat een emissiereductie als een extra project is om het verdienmodel van een project te kunnen verbeteren. De koper van een certificaat, ook daar zit een additionaliteit aan, de koper van het certificaat kan met het certificaat laten zien dat hij heeft geïnvesteerd in een Nederlands project waarmee koolstof wordt vastgelegd of emissies wordt gereduceerd. En dus een Nederlands klimaatproject op vrijwillige basis. Dus een partij kan laten zien dat hij maatschappelijk verantwoord onderneemt aan concurrenten, aan collega's, aan medewerkers. Kan hij laten zien van dit project is mede dankzij mij mogelijk gemaakt.
De emissiereductie, en dat is een beetje technisch, blijft wel in de sector waar het project plaatsvindt. En dus een project in de landbouw, emissiereductie in de landbouw, blijft ook echt meetellen voor de landbouwsector. En de koper van het certificaat kan er dus ook niet eigen verplichtingen mee afkopen. Het is puur een vrijwillige, een bewijs van vrijwillige inspanning voor een emissiereductieproject in Nederland. Nou, dan ik heb een aantal mogelijke projecten op een rijtje gezet. Dit zijn dus projecten, projecttypen, die bij ons als SNK worden aangemeld. Mensen die duurzame, groene, schone projecten willen opzetten. En toen wij begonnen met de Green Deal en met SNK, toen dachten we dat het vooral een groen feest zou worden. Met groene projecten, natuurbeheerprojecten, bossen, landbouw. Maar inmiddels hebben we ook projecten in de sfeer van bandenspanning. Dus slimme bandenpompen die ervoor zorgen dat auto's op een betere bandenspanning rijden. We hebben projecten in de sfeer van zwembaden die worden verwarmd met het warme afvalwater van een aardappelverwerkingsfabriek. Dus het is een heel palet inmiddels geworden van mogelijke projecten waarvoor nog geen beleid is geformuleerd door de overheid, maar waar wel een klimaatprestatie wordt geleverd en waar partijen voor willen betalen. En het betalen, daar willen ze graag een bewijs voor. En dat is het certificaat dat wij samenstellen. Nou, hoe krijg je nou een certificaat? En ik heb het even heel eenvoudig op een rijtje gezet om van plan tot een certificaat te komen. Stel een projectpartij, een investeerder of een boer bijvoorbeeld, die wil een weiland inrichten als een klimaatproject. Door bijvoorbeeld het grondwaterpeil omhoog te zetten. Daarmee houdt hij de veenlaag nat, blijft de koolstof in de veenlaag behouden en voorkomt hij CO2-uitstoot. Hij gaat dan naar onze website en daar vindt hij een methodedocument om de CO2 of de koolstofvastlegging te kunnen uitrekenen. En op basis daarvan maakt hij een projectplan. Dat projectplan dat leggen wij voor aan een externe deskundige en die valideert dat het projectplan is geschreven volgens de regels van het methodedocument, zodat de CO2 goed nauwkeurig wordt berekend. Als het projectplan is goedgekeurd, dan kan de projectpartij aan de slag. Het project kan dan worden uitgevoerd en dan gaat de CO2-emissiereductie die gaat dan plaatsvinden. Of de koolstofvastlegging die gaat dan plaatsvinden. En om de zoveel tijd, en dat kan bijvoorbeeld na een jaar of twee of kan een jaar of vijf zijn, dat mag je het eigenlijk zelf bepalen, dan wordt die emissiereductie wordt dan gecontroleerd. Dan komt er weer een onafhankelijke deskundige en die controleert of het project precies volgens plan is uitgevoerd en of de emissiereductie werkelijk heeft plaatsgevonden of dat de koolstofvastlegging werkelijk heeft plaatsgevonden. En als dat klopt, dan geeft die partij daarvoor een verificatie af. Zo van, dit project klopt, heeft goed gefunctioneerd. En als wij dat verificatierapport krijgen, dan geven wij daarvoor een certificaat af. En dan kan de koper van het certificaat ermee claimen dat hij heeft geïnvesteerd in een klimaatproject voor zoveel ton CO2 per jaar. Wij geven alleen als SNK, als Stichting Nationale Koolstofmarkt, de certificaten uit. Wij handelen niet de certificaten. Dat is echt iets tussen de koper en de verkoper. Dus de projecten en de koper van de certificaten. Wij zorgen voor de borging. Wij zorgen ervoor dat wat op het certificaat staat, klopt. En dat de koper kan vertrouwen dat met dat geld ook daadwerkelijk CO2 is gereduceerd of koolstof is vastgelegd. Nou, voor wat we al bereikt hebben, want we zijn natuurlijk nog een hele jonge stichting. Vanaf 2019 zijn we werkzaam en vorig jaar juni hadden we ons eerste project gevalideerd. Dat was Lietse Delen hier vlakbij de Tienje en Oudeborn. Inmiddels zitten we op 10 projecten die sindsdien zijn geregistreerd bij ons. En we hebben een jaarverslag onlangs gepubliceerd met daarin alle informatie over de stappen die we zetten, de methode en de projecten. En we hebben een nieuwsbrief waar mensen informatie, updates kunnen krijgen, maar ook vooral kunnen meedoen. Want we hebben ook een publieke inspraak in ons proces. Het publiek kan meedenken, kan meepraten over methoden. En dan ben je ook vooral iemand die in die markt participeert. Dus ik zou mensen ook echt willen uitnodigen om zich in te schrijven voor die nieuwsbrief en actief mee te denken, mee te praten over koolstofvastlegging, emissiereductie in Nederland. En als je meer informatie over de stichting wilt, stuur vooral een e-mail. Mijn contactgegevens staan op deze dia en ik ben bereid graag bereid om jullie vragen te beantwoorden. Hartelijk dank. Dankjewel, Rietse. Alsjeblieft.
Voordat ik de tweede spreker introduceer, zou ik u nog willen attenderen op het feit dat u ook vragen kunt stellen. He, op het einde van de presentaties dan komen alle sprekers bij elkaar en dan kunt u via de chat kunt u vragen stellen en dan komen we op terug. Dus wij gaan nu alle praatjes achter elkaar aan en op het einde gaan we met elkaar het gesprek aan en de discussie met elkaar voeren. Ik zou graag nu Monique Plantinga van de Natuur- en Milieufederaties willen introduceren. Monique, kom erbij. Monique is projectleider, is programmamanager van het programma Vloed voor Veen. Het eerste project in Nederland wat zeg maar CO2-certificaten op de markt heeft gebracht. En ze gaat vertellen over wat de ervaringen zijn er nog toe en wat de do's en de don'ts. Monique. Ja, welkom kijkers. Leuk dat jullie kijken. Mijn naam is Monique Plantinga. Ik ben landelijk projectleider van het platform CO2 Neutraal. En dat is een platform wat is opgericht door de Natuur- en Milieufederaties. Het is een platform zonder winstoogmerk. En wat wij doen is wij jagen projecten aan die als gevolg hebben dat de CO2 wordt vastgelegd met alle Natuur- en Milieufederaties in Nederland en met partners. En dan kunt u bijvoorbeeld denken aan gebiedscoöperaties, maar misschien ook de Rabobank of LTO of Natuurmonumenten, Staatsbosbeheer. Allemaal partijen die aan de slag zouden willen gaan met CO2-reductie en vastlegging. Daar werken we heel graag mee samen. En dat doen wij dan met de methodes van de Stichting Nationale Koolstofmarkt. U heeft net Wietse van der Gaas gehoord en die heeft een aantal methodes toegelicht. En wij vinden het belangrijk om vanuit het platform met die methodes te werken, omdat dat geborgde methodes zijn. Ze zijn getoetst, ze zijn betrouwbaar, ze staan als een huis en dat vinden wij heel erg belangrijk. We kiezen dan uit die portfolio van de SNK de methodes die iets doen met bodem en bos en veen bijvoorbeeld, dus de meer natuurlijke oplossingen. Uit die projecten die wij met elkaar ontwikkelen, met die SNK-methodes, komen certificaten voort. En die certificaten die maken wij via het platform beschikbaar voor burgers, voor ondernemers, voor organisaties die hierin geïnteresseerd zijn. En die graag vrijwillig hun CO2-uitstoot willen compenseren. En dan in Nederland in plaats van ver weg. Wat we dan ook doen is zorgen dat er voor die certificaten kopers komen. Dus wij proberen aanbieders van certificaten en kopers van certificaten met elkaar in contact te brengen, zodat er een geslaagde transactie ontstaat. Nou is ons hoger doel in het leven van het platform niet per se CO2-certificaten produceren. Wat wij graag willen met dit initiatief is positieve impact creëren op klimaat, landschap, natuur en economie. Eens even kijken. Ja, nou, en dat doen wij dan heel graag met methodes zoals valuta voor veen. Want valuta voor veen, daarvan denken wij, dat brengt echt positieve impact. Want als je kijkt naar de baten die hierbij horen, dan is dat een indrukwekkend reisje. Eens even kijken. Hij doet het niet. Even naar de regie. Kan het kloppen dat... Ja. Hij blijft even... Ja, daar zijn we weer. Uiteraard, certificaten brengen inkomsten voor de grondeigenaar. Dat is natuurlijk een hele belangrijke prikkel om überhaupt hierop in te stappen. Daar vertel ik straks wel iets meer over. Maar wij denken dat er ook baten zijn die bijdragen aan de transitie naar een natuurinclusieve landbouw bijvoorbeeld. Of baten omdat als je valuta voor veen toepast, bodemdaling wordt afgeremd. Nou, u ziet er een hele rij staan. Ik ga ze niet allemaal bij langs. Maar het is een lange lijst en het is meer dan dus alleen CO2-reductie of vastlegging. Als u nou meer wilt weten hierover, kijkt u dan op onze website www.platformco2neutraal. En daar vindt u veel meer informatie, ook een heel mooi filmpje. Dit is wat wij graag willen bereiken. Partijen bij elkaar brengen, in dit geval boer Sjoerd Miedema. Hij staat hier links en aan de rechterkant ziet u René van Gladbeek van het pelletverpakkingsbedrijf Exter Orange. En dit was de eerste match en dit hebben wij mogen ondersteunen vanuit het platform. En Sjoerd is de eerste valuta voor veenboer. Hij had dus ook als eerste certificaten in de aanbieding. En deze innovatieve ondernemer die al heel hard werkte aan het verkleinen van de CO2-uitstoot van de organisatie, heeft
heeft deze certificaten gekocht. En dit is wat wij in de komende tijd veel meer gaan doen. Zo stond ik 2 weken terug op een hele mooie locatie in Zuid-Holland. Daar is een boer bezig om het veen te vernatten. Hij wil graag cranberries gaan telen. Daar hoort een hoger waterpeil bij. En daar hebben we deze mensen ontmoet. Ze zijn van een groot internationaal bekend fotobedrijf en uit Den Haag. En zij hebben ook certificaten gekocht van Sjoerd Miedema. En dat hebben we hier op deze aankomende Valuta voor Veen locatie gevierd met elkaar. Ja, waarom kopen kopers? We spreken nu natuurlijk met verschillende partijen die geïnteresseerd zijn hierin. En wat we eigenlijk bij iedereen wel horen is dat al die kopers zeggen, we willen eerst reduceren. Dus we willen als organisatie onze voetafdruk verkleinen. Dat doen we van alles aan. Maar dat stukje wat niet lukt, dat willen we toch ook graag naar de nul brengen. En dat doen we dan bij voorkeur via een project in ons eigen land. We krijgen ook letterlijk nu vragen, heb je een project binnen onze gemeente bijvoorbeeld? Dichtbij, dat spreekt heel erg aan. En wat we ook merken bij de kopers is dat ze niet alleen enthousiast worden dat het dichtbij is en uiteraard om CO2-reductie gaat, maar dat er dus ook meer bij komt kijken. Dat lijstje wat u net zag bij Valuta voor Veen, dat spreekt ze dan aan. We zien ook partijen die zeggen, ja, wij willen kopen, want we willen ook goed voorbeeldgedrag laten zien. We willen dit stimuleren, of het past bij ons beleid. We willen graag geld terug investeren in de regio. We kunnen ook certificaten ver weg kopen. Maar als we het nou in ons eigen land doen, dan komt die euro weer terug. En bijvoorbeeld ook wel omdat partijen zeggen, ja, als wij dit doen, dan maken we ons net wat meer onderscheidend ten opzichte van onze concurrenten. Dit is ook een leuk voorbeeld, een groot project wat in de komende jaren loopt, een opruimactie in de Noordzee, waar nog heel veel rommel ligt van de containerramp MSC Zoe. En daar gaan een aantal partijen heel hard aan de slag om die rotzooi op te ruimen. Maar ja, dat gaat wel met bergingsschepen, daar komt dan CO2-uitstoot uit voort. En dat wordt dan opgelost door CO2-certificaten te kopen van bijvoorbeeld een Valuta voor Veenboer als Sjoerd Miedema. Nou, voordat het überhaupt gekocht kan worden, moet er natuurlijk iemand zijn die stap durft te zetten. Grondeigenaren, die het aandurven om in hun gebied, in hun areaal, dat pijl omhoog te zetten. En dit is inmiddels een bekende Nederlander haast aan het worden, Sjoerd Miedema. En die staat hier op zijn land en u ziet het, de sloten staan barstensvol water. Hij heeft het pijl opgezet. Maar een grondeigenaar kan ook zijn een overheid, een gemeente bijvoorbeeld die grond heeft, of een kerk, of een andere boer. Er is heel veel mogelijk wat dat betreft. Nou, Sjoerd verhoogde dus het pijl op zijn veenweide. U ziet hier kort uitgelegd waarom hij dat doet, wat zijn motivatie is. En hij geeft ook heel duidelijk aan, en dat horen wij ook veel bij de boeren terug, we willen dit best doen, maar er moet ook wat tegenover staan. Want ik maak kosten, het land wordt wat intensiever, wat ingewikkelder om te bewerken, want het wordt natter. Misschien heb ik wat inkomensderving, kan wat minder gras van het land halen. Dus er moet wel wat tegenover staan. Sjoerd heeft zijn land voor 10 jaar vernat en het pijl fors omhoog gezet. En dat scheelt een heleboel CO2-uitstoot over 10 jaar, zo'n 4000 ton. En je krijgt, als je hieraan meedoet, kun je een aanvraag indienen waarbij je de certificaten voor de eerste paar jaren direct al aan het begin uitgekeerd krijgt. Een deel daarvan, zodat je ook al direct certificaten kunt verkopen. En dat is belangrijk, want ja, de kosten gaan voor de baat uit. Maar in dit geval heb je dus ook aan het begin van het traject wel iets van inkomsten om je kosten mee te dekken. Nou, dat is een mooi begin, denken wij, en een voorbode van nog veel meer moois. Vanuit het platform CO2 Neutraal werken wij inmiddels aan meer dan 10 projecten. Dat zijn projecten die wij opzetten met de natuur- en milieufederaties. En we gaan 10 van die plannen, het zijn er meer waar we aan werken, maar we gaan 10 van die plannen voor de zomer indienen bij de Stichting Nationale Koolstofmarkt. Nou, dat zijn allemaal Valuta voor Veen projecten, dus allemaal projecten waarbij het pijl wordt verhoogd. En we doen dat in verschillende provincies. We staan nu in Friesland, Langweer, maar we zitten op allerlei plekken in Nederland. Dat laat ik u zo meteen ook zien. We hebben ook een wachtlijst, want er zijn een aantal partijen die heel graag mee willen doen. We zijn nu heel druk met die 10-plus projecten, maar het is heel mooi om te zien dat er een lijst inmiddels is waar meer belangstellenden op staan. En die willen we ook heel graag gaan oppakken. Wie problemen van onderaf beschouwt, kijkt naar wat er wel mogelijk is. Dan zijn boeren niet langer het probleem, maar worden ze deel van de oplossing. Dan kunnen ze bijvoorbeeld een vergoeding krijgen voor een andere manier van werken of voor natuurbeheer. En denk ook aan het initiatief Valuta voor Veen, waarbij boeren geld krijgen voor CO2 die ze in de grond houden.
Ja, dat had ik even voor u willen inleiden. Maar u zag demissionair minister Carolus Schouten. Want wij merken dat Valuta voor Veen veel losmaakt. Niet alleen hebben we een mooie lijst met belangstellenden en trekken we kopers aan. Maar we zien ook veel publiciteit om ons initiatief heen. En ook een aardig woordje van de minister, zoals u net zag. De methode waarmee we werken, Valuta voor Veen, is dus de eerste methode die door de SNK is vastgesteld. Het gaat over het opzetten van het grondwaterpeil. En dat kan op puur veen, klei op veen en met verschillende varianten. De eerste locatie waar het peil opgezet is, was een locatie waar de agrarische functie intact bleef. Dus nog steeds weidegang, nog steeds gas van het land halen. Maar er zijn ook mogelijkheden om bijvoorbeeld het peil omhoog te zetten en dan over te schakelen naar natte teelt. Cranberry teelt, lisdodde teelt, kunt u aan denken. En er is ook een mogelijkheid om Valuta voor Veen toe te passen met pompgestuurde waterinfiltratie. Nou, mijn collega Arnoud de Vries, die hier in Friesland veel projecten ontwikkelt, legt even heel kort uit wat Valuta voor Veen is. Valuta voor Veen, eigenlijk in essentie is het verhogen van het waterpeil in het veenweidegebied. En daarmee vertraag je, stop je de oxidatie van het veen. Afbraak van het veen. Nou, je kunt in het veenweidegebied ontzettend veel CO2 besparen. In dit gebied bijvoorbeeld 3 tot 4 keer zoveel per hectare dan een gemiddeld bos. En in totaal het hele veenweidegebied is de uitstoot van CO2 4% van de totale jaarlijkse uitstoot in Nederland. Ja, dus het gaat wel ergens over. En dat het wel ergens over gaat en dat het aanstaat, ziet u ook terug in deze lijst. U ziet hier Landkaart van Nederland en daarop hebben wij geplot de projecten waar wij op dit moment aan werken. En we hebben het voor het gemak eventjes opgedeeld in 4 smaken. U ziet dus een aantal landbouwlocaties waar wij aan werken en dat zijn locaties waar we het peil omhoog zetten. En dat zit met name in Friesland. Daar kun je nog goed een goede sprong maken qua waterpeil opzetten, maar er staan ook locaties op in Utrecht bijvoorbeeld. U ziet ook een aantal locaties, dat zijn natuurlocaties. En daar is dan sprake van het extra vernatten van natuur. Daarnaast hebben we op dit moment 2 locaties waar we aan werken waar natte teelt aan de orde is. Een locatie in de buurt van Amsterdam waar lisdodde teelt gaat worden toegepast. En een locatie in Zuid-Holland, in de Krimpenerwaard, waar een boer aan de slag wil gaan met cranberry teelt. En dan hebben we een aantal locaties, veelal in Zuid-Holland, waar boeren aan de slag willen met het vernatten van hun veen via de variant pompgestuurde waterinfiltratie. Nou, lange lijst, we hebben per project even aangegeven wat de status is. En u ziet dat er een aantal projecten op punt van indiening staan. Vorige week is er weer een project goedgekeurd. En uiteraard hebben we ook al het lopende project, de Lietse Delen, Valuta voor Veen in Friesland, waar de certificaatproductie ook al van is gestart. Nou, even heel snel 2 casussen, dan krijgt u er iets meer beeld bij. In de Krimpenerwaard bijvoorbeeld zijn we nu bezig met een grote locatie, bijna 260 hectare, puur veen, waar het peil omhoog gaat, 15 centimeter. En dat is een gebied wat voorheen agrarisch gebied was, inmiddels is het natuur geworden. En nou, u ziet daaronder uitgelegd dat het zo'n 5 ton CO2 uitstoot per hectare per jaar scheelt. Nou, dat keer 260 hectare en dat 10 jaar lang, dat zijn toch wel echte serieuze aantallen. Een andere locatie is bijvoorbeeld die locatie waar ik het al eerder over had, de cranberry locatie. Een kleine locatie, 14 hectare, wordt echt goed nat. En want cranberries houden van natte voetjes. En daar ziet u dat zo'n locatie zo'n 6 ton CO2 uitstoot per hectare per jaar oplevert. Nou, heel kort, want Wietse heeft het ook al eventjes aangeraakt. Als u dit nou hoort en denkt, ik wil ook zo'n project. Het begint allemaal met het tonen van uw belangstelling. En vanuit die belangstelling wordt er gekeken of uw locatie geschikt is. Er wordt er gekeken naar de bodem, er wordt gekeken naar de omgeving. Is het waterpeil goed te reguleren in dat gebied? Dat soort zaken moet u dan aan denken. Heel belangrijk, tweede punt, is de afstemming met de omgeving. Dit soort projecten kun je alleen doen
in afstemming met partijen. Waterschap is een hele belangrijke partij, uiteraard. Maar misschien zit uw locatie in een gebiedsproces. Daar hoort die afstemming ook bij, met de omwonenden. Nou, uiteindelijk moet er een plan opgesteld worden. Dat gaat naar de Stichting Nationale Koolstofmarkt. En als dat plan wordt goedgekeurd, dan kan het gebied worden ingericht. Daarna volgt de uitgifte van de certificaten. Kan de verkoop van start en wordt er vervolgens in de loop van de tijd, want het project duurt 10 jaar, goed gekeken of de CO2-reductie ook werkelijk wordt behaald. En uiteindelijk wordt dat geverifieerd en afgetekend door de Stichting Nationale Koolstofmarkt. Dan hebben we de financiële kant. De referentieprijs op dit moment van een certificaat, zoals wij het nu in onze praktijk ervaren, is €70 inclusief BTW. En een certificaat staat voor 1 ton CO2-uitstoot. En of dat de prijs blijft of dat die omhoog gaat, want het gaat eerder omhoog verwachten wij dan omlaag, dat zal de tijd uitwijzen. Er is momenteel heel veel te doen over CO2-reductie en certificaten die erbij horen. En er gaan ook hogere prijzen, horen we om ons heen. Maar op dit moment vinden wij het een goede prijs en we merken ook dat de markt er goed op reageert. Natuurlijk kun je goedkoper ver weg compenseren. Maar het feit dat dit in je eigen land is, betrouwbaar, je kunt erheen, het brengt meer dan CO2-reductie, maakt dat de bereidheid in de markt er is om voor dit soort bedragen tot aanschaffen over te gaan. Wat wij belangrijk vinden is dat er uiteindelijk in ieder geval een neutrale kant zit aan het kostenverhaal. Dus een boer die instapt maakt kosten. We willen op zijn minst dat de certificaatopbrengst kostendekkend is. Het liefst zien we een plus. We denken dat dat reëel is om die plus te bereiken. Nou, aan de kostenkant moet je rekening houden met ontwikkelkosten. Een projectplan bijvoorbeeld. Er moet een gebied ingericht worden. Je moet het in de loop der tijd monitoren. Misschien heb je wat minder grasopbrengst. Dus daar kijken we dan ook goed naar per project. Nou ja, en nu op naar het vervolg. De 10 plus Valute voor Veen projecten, die gaan we afmaken. En we gaan de volgende ronde in met Valute voor Veen. Maar we willen ook graag aan de slag met andere methodes van de Stichting Nationale Koolstofmarkt die te maken hebben met bodem of bos of grasland of bijvoorbeeld kwelders. Wilt u nou meer weten? Op onze website vindt u onze contactgegevens. Dit zijn de mensen die hier achter schuil gaan. In elke provincie zit een team. En dat team spant zich graag met u in om projecten voor reductie en vastlegging te realiseren. Dank u wel voor uw aandacht. Dank u wel, Monique. Mooi verhaal. En nogmaals, als u vragen heeft aan Monique of algemene vragen heeft, dan kunt u ze in de chat stellen en dan komen we op het einde van de presentatie komen we erop terug. Nou hebben we een andere spreker, maar die zit niet hier, maar die zit in Utrecht. En dat is Kees van den Bos van de Rabobank. De Rabobank is natuurlijk ook een belangrijke partij als het gaat om financiering. En de Rabobank heeft ook te kennen gegeven dat ze ook met de carbon credits aan de gang willen gaan. Daar hebben ze een carbon bank voor opgericht. Nou, en Kees zal vertellen wat de rol en positie is van de bank in dit hele spectrum. Goedemiddag allemaal. Wat goed dat ik een bijdrage mag leveren aan het webinar over verdienmodellen van de Friese Milieufederatie. Mijn naam is Kees van den Bos. Ik werk bij sectormanagement Voed en Agri van Rabobank. En ik ben bezig met allerlei projecten die gaan over het vastleggen van CO2 en beperken van broeikasgassen in de agrarische sector. Helaas kan ik fysiek niet aanwezig zijn vandaag, dus dit is van tevoren opgenomen. Maar ik ben wel digitaal verbonden met het webinar, dus als er vragen zijn, kunt u die gewoon in de chat stellen, zodat we in de discussieronde daar ook even aandacht aan kunnen besteden. Ik ga het met u hebben over de waarde van koolstof, het versnellen van de voorsprong met nieuwe verdienmodellen in de agrarische sector. Voordat ik inga op die verdienmodellen, wil ik u even meenemen naar onze visie over een toekomstbestendige land- en tuinbouw in 2030. U heeft hier wellicht al van gehoord en het voert voor dit webinar ook te ver om heel deze visie toe te lichten. Ik wil er een aantal aspecten eruit halen. Als eerste hebben we de visie samengevat in de metafoor van een boom. En die boom die heeft hele mooie vruchten. Dat zijn vaak de agrarische functie is dat. Hè, de mooie agrarische producten die de sector voortbrengt.
En die zijn onmisbaar voor de kwaliteit van leven. Daarnaast hebben boeren nog een hele andere belangrijke rol. En dat is de rol van het beheren van het landschap. En de bijdrage die boeren kunnen leveren aan uitdagingen waar we voor staan. Denk aan herstel van biodiversiteit. Denk aan de klimaatopgave. En dat kan in de vorm van het opwek van duurzame energie. Maar dat kan ook door middel van het versterken van bodems. Het opslaan van koolstof in landbouwbodems. Als ik kijk naar de transities die van belang zijn om met deze visie aan de slag te gaan, dan ligt er even drie uit. 1. De gebiedsgerichte aanpak. Wij zien dat er hele grote verschillen zijn in de gebieden. Dus er is geen one size fits all. Je zal per gebied moeten kijken wat van belang is. 2. De klimaattransitie. Ik heb net al gezegd, als het gaat om verdienmodellen, zien we zeker kansen binnen de klimaattransitie die de agrarische sector kan bieden. Nou, dat sluit ook heel goed aan bij het onderwerp van vandaag. En als laatste, het versterken van ondernemerschap. Als je kijkt naar de uitdaging die voor ons ligt en al die transities die, waar we met elkaar invulling aan moeten geven, is versterken van ondernemerschap heel erg belangrijk. Er zijn al hele mooie stappen gezet, maar het is nu echt van belang op basis van een doelcultuur met elkaar aan de slag te gaan en die doelen te gaan verwezenlijken. En dat vraagt om sterk ondernemerschap. Ik ga door naar de volgende sheet. En daarin neem ik jullie even mee naar een visie die wij hebben ontwikkeld samen met andere stakeholders over veenweidegebieden. We hebben daar samen met een grote groep van stakeholders gekeken van oké, wat speelt er nu in deze gebieden? En vooral wat is er nodig om perspectief te krijgen? Uiteindelijk heeft dat geleid tot een analyse van de problematiek. En hebben we verder gekeken van oké, waar gaat het dan naartoe? Wij zien daarin eigenlijk twee zaken die zich lastig laten voorspellen. Dat hebben we kernonzekerheden genoemd. En één daarbij is, van wie is nu het thema bodemdaling en CO2-emissie die daarbij vrijkomt? Is dat een probleem dat bij de boer ligt? Of is dat een probleem wat bij de maatschappij ligt? Op het moment dat je daar een keuze in maakt dat het bij de boer ligt, dan kom je bij scenario's 1 en 2 uit, waarin 1 meer uitgaat van de huidige situatie waarbij de agrarische functie voorop staat. En scenario 2, dat die ondergeschikt is, die productiefunctie. Nou, in die tweede situatie is er eigenlijk een verrommeling van het landschap. De agrarische sector is niet in staat om aan al die opgaves te voldoen. En het gebied verloedert eigenlijk. En in het eerste scenario zien we eigenlijk dat we op dezelfde manier verder gaan, maar eigenlijk ook niet de doelen behalen. Kijken we naar scenario's 3 en 4. Daarin wordt vanuit de maatschappij die verantwoordelijkheid gepakt en gevoeld. En ontstaan er mogelijkheden voor nieuwe dienstverlening. Hè, rondom het gebied van verwaarden van koolstof, maar ook op andere terreinen zoals natuurbeheer, biodiversiteitsherstel en waterbeheer. Afhankelijk van de rol die de agrarische functie daarin speelt, ontstaat het scenario van of koploper van boeren op veenweide, dan wel een nieuwe indeling van het veenweidelandschap, waarin ook andere partijen een dominante rol gaan krijgen. Ik ga weer door naar de volgende sheet. We praten met elkaar vandaag over verdienmodellen. Wij geloven erin dat het vooral van belang is om te kijken hoe we de ondernemers in het gebied, hoe we de boeren in het gebied in hun kracht kunnen zetten. Daarbij gaat het dus over waardemodellen, verdienmodellen, op basis van regionale mogelijkheden, maar ook de capaciteit en de drijfveren van de boer zelf. Deze sheet heb ik een aantal opgenomen. Die agrarische functie, die kwam net in die boom al terug en de vruchten van de boom, dat is denk ik een hele duidelijke. Maar er zal verschil ontstaan in partijen die zich wat meer richten op die agrarische functie en die zich wat minder richten op die agrarische functie, die dus daarnaast ook andere zaken oppakken. En dat kan liggen op het gebied van natuur, biodiversiteit, water en natuurlijk koolstof en klimaat. Nou, ik heb daar dit blokje een iets andere kleur gegeven, omdat ik er straks nog even op terugkom in de rol die we daarin zien. Zeker voor veenweideboeren, wat eigenlijk de beheerders van het veen zijn in mijn optiek, om daarbij aan de slag te gaan. Het is ook goed om de aspecten te noemen rondom bijvoorbeeld korte ketens. We zien ook een ontwikkeling dat maar de korte ketens absoluut toegevoegde waarde kunnen bieden. En verbreden van dienstverlening. Daarin kan je denken aan bijvoorbeeld recreatie en zorg. Ik ga weer naar de volgende sheet. Nou, wat is dan de rol die de Rabobank daarin speelt?
Eigenlijk zijn dat vier aspecten. Eén is het faciliteren van de dialoog, hè, met zeg maar, bijvoorbeeld het opstellen van de voet- en aagdivisie, maar ook met daar in het verlengde van opstellen van de VNW-divisie, willen wij die dialoog op gang brengen om met elkaar voor te zorgen dat dat perspectief voor boeren duidelijker wordt en daarmee aan de slag te gaan. Dus de dialoog die voeren wij met onze klanten, maar ook met stakeholders. De tweede stap die daarin als acties van de Rabobank een belangrijke rol is, heeft. Het gaat om het, ik heb net al aangegeven, het gaat om het doelenbeleid, waarbij zichtbaarheid van duurzaamheidsprestaties heel erg van belang zijn om ook stappen naar de toekomst toe te maken. Als bank bespreken we duurzaamheid ook met onze klanten om een beeld te krijgen van goh, waar staan onze klanten op het gebied van duurzaamheid en welke stappen kunnen wij zetten om onze klanten daarin verder op weg te helpen. Derde aspect, opkomen voor een toekomstbestendige land- en tuinbouwsector. Wij geloven in de toekomst van een mooie land- en tuinbouwsector. En daar staan we ook voor. Dus daar zullen we ook in die zin voor opkomen. Als laatste punt, passende financiële dienstverlening. En dat heeft alles te maken natuurlijk met die verdienmodellen. We zullen meedenken in verdienmodellen en de markten daarin die ontstaan vorm helpen geven. Maar dat kunnen we niet alleen doen. Dat zijn zeker stappen die je zeg maar, ook samen met andere partijen moet doen. En daarbij wil ik ook de overheden oproepen om met ons mee te denken en te kijken van oké, hoe krijgen we nou in die markten voor lange termijn zekerheid? Dat is echt van belang, dat we iets voor lange termijn met elkaar kunnen realiseren. En niet dat er volgende week, volgend jaar of over 2 jaar nieuwe onzekerheden komen waarin alles weer anders wordt. Dus je moet voor lange termijn commitment hebben. En om die markten volwassen te maken, samen te kijken hoe je de risico's daarin zo goed mogelijk op kan vangen en kan verdelen. Nou, ik had net al even gezegd, het blokje van klimaat en koolstof heb ik een ander kleurtje gegeven. Ik wil even ingaan op een ander aspect. Recent heeft de Rabobank de Rabobank Carbon Bank gelanceerd. Het concept hiervan wil ik nog even met jullie delen. Het gaat eigenlijk zo dat boeren die maatregelen nemen rondom koolstofvastlegging, maar dat kan ook gaan met andere bodemmaatregelen, bijvoorbeeld in zijn weide, door juist die veen, de koolstof in het veen te behouden. Als je die maatregelen neemt, om die dan vervolgens te vertalen naar certificaten. En die certificaten die kunnen dan weer verhandeld worden naar andere partijen. Dat kan binnen de keten zijn, dat kan naar particulieren zijn. Maar ook naar andere bedrijven die zeg maar, in de klimaattransitie, waar zij ook voor staan, een deel compenseren naast een deel wat zij aan het reduceren zijn. En soms lukt het helemaal niet om alles te reduceren. En het deel wat je dan toch wil doen, omdat je bijvoorbeeld klimaatvriendelijk wil zijn, klimaatneutraal of soms zelfs klimaatpositief, om dat dan via carbon credits te gaan verrekenen. Wij geloven echt in de toekomst van deze markt. Vandaar dat wij dit concept zijn gestart. Het staat nog redelijk in de kinderschoenen. Maar het is wel heel erg prettig om te zien dat de aspecten van valuta voor veen eigenlijk hele duidelijke protocollen zijn waar ook wij mee aan de slag kunnen. En we werken dan ook graag samen met de milieufederaties om te kijken hoe we dit verdienmodel, als het gaat om veen, samen vorm kunnen geven. Nou, dit was mijn inleiding, mijn verhaal. Als er vragen zijn, dan beantwoord ik die straks graag in de discussie. En dan kijken we naar uit om hier samen mee aan de slag te gaan. We staan met elkaar best wel voor stevige uitdaging. Maar ik geloof er echt in dat we hier samen mooie stappen in kunnen maken. Dank jullie wel. Mooi. Mooi verhaal van Kees. En hij doet ook de oproep van als u vragen heeft, dan kunt u ze stellen in de chat. Inmiddels komen er allerlei vragen al binnen. Hartstikke mooi. Dus een hele actieve en levende discussie. En dan komen we na het verhaal van Wiebe Borre, die naast me staat, komen we daarop terug. Wiebe die, is van Natuurmonumenten, is ecoloog, ook nauw betrokken bij het Klimaatakkoord. En Natuurmonumenten is een natuurorganisatie ook druk bezig met het kijken van hoe kunnen we op een andere manier onze natuurgebieden financieren. Nou, en Wiebe gaat er wat verder in, hoe ver Natuurmonumenten is en wat voor ideeën ze erbij hebben. Wiebe, succes. Dankjewel Hans. Nou, fijn dat ik hier ook even iets mag presenteren. Ik ben overigens geen ecoloog, maar hydroloog. Ik hou me bezig met waterbeheer bij Natuurmonumenten. Ik adviseer onze beheerders daarover.
En ook de daaraan gekoppelde aspecten zoals CO2, klimaataspecten. In de groene wereld, Natuurmonumenten, maar ook andere groene organisaties, realiseren we ons dat we ook steeds meer met klimaat te maken krijgen en hebben. En wordt CO2 ook een van de onderdelen waar we op letten in ons natuurbeheer. Wij beheren als groene organisaties beheren we een behoorlijk grote hoeveelheid koolstof in onze gebieden. In de grond met name, maar ook in de biomassa die er bovenop staat. En wat we eigenlijk willen is zo min mogelijk van die koolstof laten ontsnappen in de vorm van CO2. En waar het kan ook zoveel mogelijk vastleggen van CO2. En dat aspect dat nemen we eigenlijk steeds vaker mee in ons natuurbeheer. En we hebben ook gezien dat er hele goede combinaties te maken zijn tussen biodiversiteitsherstel, biodiversiteitsversterking en klimaatdoelen. Nou, op deze slide heb ik er even een paar van die koolstofbronnen, koolstofvoorraden afgebeeld. Bos is natuurlijk een belangrijke, dat speelt veel in de discussie in de maatschappij. Hoe kunnen we bos beter ontwikkelen zodat het CO2 vastlegt? Daar speelt natuurlijk gewoon bosbeheer een grote rol bij. Wat doe je met bomen die je kapt? Hoe zorgen dat die duurzaam worden toegepast? Maar ook hoe zorgen we dat de koolstof die in de bodem zit in het bos zo goed mogelijk bewaard blijft? Nou, een andere grote koolstofvoorraad, CO2-voorraad, is veen. Organische bodems waar in de loop van duizenden jaren heel veel plantenmateriaal is geconserveerd. En daar zit heel veel koolstof in. En dan gaat het over veen, maar ook over moerige gronden, organische bodems. En dat is een hele belangrijke voorraad van koolstof. En daarnaast hebben we nog kwelders. In kwelders ligt ook koolstof vast. Daar kan ook door aangroei van kwelders kan er ook weer extra in vastgelegd worden. En het is bij kwelders ook vooral zaak om te zorgen dat ze niet eroderen en dat het dus ook netjes erin opgeslagen blijft. Nou, vandaag ligt de nadruk heel erg op veen. We staan ook in een veengebied hier. Dus ik zal op dat veen nog iets verder doorgaan. Een van de initiatieven die genomen zijn, voortkomend ook min of meer uit het klimaatakkoord, is het zogenaamde versneld vernatten van veenweiden. Wij zien vanuit natuurorganisatie zien we grote kansen om snel naar vernatting te komen. Bijvoorbeeld in natuurgebieden, maar ook direct buiten natuurgebieden. Deze foto zie je dat we samen met Urgenda daar een voorstel voor gedaan hebben. Om te kijken wat we kunnen betekenen voor de klimaatdoelen die ook voortkomen uit de Urgenda-uitspraak. En inmiddels is dat niet meer specifiek daaraan gebonden, maar is het ook echt opgenomen in het klimaatakkoord. We denken dus aan natuur en CO2 in natuurgebieden, maar ook aan ontwikkeling van natuur buiten natuurgebieden. En wat je vaak ziet is dat het dan in veenweidegebieden gaat om weidevogels. Zowel in natuurgebieden als erbuiten zijn we bezig om die weidevogels te beschermen en om te zorgen dat er meer weidevogels, meer gebied komt voor weidevogels. En dat doen we dan samen met bijvoorbeeld agrariërs, met pachters, met wie we relaties hebben. Er zit vaak een grote verwevenheid tussen natuurorganisaties en boeren in het veenweidegebied. Nou, hier op deze foto zie je dat dan een van de hele belangrijke factoren is water. Het vernatten van veen tot aan maaiveld is een hele belangrijke maatregel. En door dat vernatten creëren we mooie biotopen voor weidevogels. Maar conserveren we ook het veen en zorgen dat er minder veen afbreekt en minder CO2 vrijkomt. Dus dat is natuurlijk een hele mooie win-win tussen biodiversiteit en klimaatdoelen. Nou, bij weidevogels betekent dat in het broedseizoen, wat nu ook al bezig is in maart, plas-ras situaties, dus water echt aan maaiveld. Dat is goed voor de voedselvoorziening, voor de weidevogels, voor de jongen ook. Het bodemleven komt wat verder omhoog, is makkelijker bereikbaar. Er ontstaan slikkige randjes waar allerlei insecten zitten die weer voedsel zijn voor de weidevogels. En dat is dus een hele goede maatregel om in het begin van het broedseizoen te nemen. En ik weet niet of we het kunnen zien, maar op de achtergrond zien we al een aantal hele natte plekken in dit gebied. En dat zou de perfecte plas-dras situatie kunnen zijn voor weidevogels. Overigens zijn ze er nu niet. Misschien hebben wij ze verjaagd, de weidevogels. Of de rest van het gebied is misschien ook nog niet helemaal geschikt. Ik heb wel wat veldleeuwerikken gehoord, dus er zit veel potentie hier al. Maar dit gebied zal zeker nog verder ontwikkeld kunnen worden.
Wat dan ook erg belangrijk is, om dan in de loop van het broedseizoen om naar greppelinfiltratie te gaan. Dus water op het land via greppels kan lekker infiltreren, dat water. Er ontstaan ook weer natte randen waar insecten zitten. En dat zijn allemaal weer hele mooie plekken voor de weidevogels. En wat dan erg belangrijk is voor de conservering van het veen, is dat die grondwaterstanden zo rond de 20 centimeter onder maaiveld blijven. We hebben ook gezien dat op het moment dat het nog wat natter wordt, dus als het hele jaar rond tot aan maaiveld komt, dat er dan ook weer moerasgas kan vrijkomen. En 20 centimeter onder maaiveld lijkt wel de meest gunstige grondwaterstand te zijn. Nou, dat is natuurlijk prettig voor de weidevogels, maar wat je op deze foto ook nog ziet, is dat het ook veel bloemrijker wordt. Dus dit soort graslanden moeten veel kruidenrijker worden, veel meer soorten in het grasland, zodat er weer kleur in het landschap komt, zodat er insecten op afkomen, geluid in het landschap. Dat zijn allemaal belangrijke zaken die meespelen. Nou, we hebben het over veenweiden, dus laagveen, maar ook in de provincie Friesland, waar we nu zijn, zit ook een stuk hoogveen. Vochtloveen is een van de belangrijke hoogveengebieden, ligt ook in Friesland. En in hoogveen zien we dat er een enorme koolstofvoorraad ligt die we goed kunnen beschermen. En hier geldt dat we het grondwater wel helemaal naar maaiveld kunnen brengen. Want wat hier zo bijzonder is aan het hoogveen, is dat het moerasgas wat hier gevormd wordt, eigenlijk in die bovenste laag van dat veen alweer omgezet wordt in CO2. Dus hier hebben we niet te maken met het probleem van het moerasgas in de hoogvenen. Dus dat zijn echt gebieden waar we naar zo nat mogelijke omstandigheden streven om zo optimaal mogelijk koolstof vast te leggen. En dat zijn we ook heel erg aan het doen. We zijn ook aan het kijken of we op de plekken waar dat nog niet optimaal is, of we dat via koolstofcredits, waar al eerder over gesproken is in dit webinar, of we dat kunnen financieren om dat verder te vernatten. Nou, dat aspect van die vegetatie die dus heel belangrijk is in het omzetten van het moerasgas, dat zien we overigens ook al terug in sommige laagveengebieden. En we zijn ook erg bezig om dat verder te onderzoeken of we door andersoortige vegetatie nog beter in staat zijn om koolstof vast te houden. Nou, waar praten we nou eigenlijk over? Hè? Is dat nou echt significant wat we met natuur kunnen bereiken? Nou, wij denken van wel. We hebben gezien dat er rond onze natuurterreinen nog veel natuur ontwikkeld kan worden. Het is bestemd als natuur, maar het moet nog ingericht worden. En op die gronden waar dan ook veengrond aanwezig is, kunnen we al zo'n 0,13 tot 0,26 megaton CO2 per jaar vasthouden. En om even in perspectief te plaatsen, de doelstelling van het klimaatakkoord voor de totale veenweide is 1 megaton. Dus we kunnen al een behoorlijk stuk van die 1 megaton kunnen we eigenlijk al oplossen door aan natuurontwikkeling te doen. Nou, we kunnen ook binnen de bestaande natuurgebieden nog verder optimaliseren. Dat zijn we op dit moment ook aan het bekijken. Waar liggen de quick wins, het laaghangende fruit, om het zo maar even te zeggen. Waar zouden we bijvoorbeeld in 2021 al natter kunnen, zodat dat we meteen klimaatwinst gaan boeken. Nou, daar kunnen we ook al wat bereiken. En daar kunnen we ook de komende paar jaar kunnen daaraan verder werken. En dan kunnen we totaal gezien ook nog wel zo'n 0,1 megaton CO2 vastleggen. Nou, en ik noemde net al even dat hoogveen. We hebben laten berekenen dat in het vochtloveen mogelijk is om ook nog additioneel koolstof vast te leggen. Als we er maar naar streven dat het zo nat mogelijk is. Nou, opgeteld kom je dan al gauw in de orde grootte van 0,3 megaton. En dat betekent dus echt wel iets ten opzichte van die ene megaton die we als totale doelstelling hebben. Nou, wat erg belangrijk concept is in dit hele verhaal, zijn de overgangszones. Want we praten vaak over de buren van de natuurgebieden, dat zijn de agrariërs. Die kunnen veel winst boeken door veenvernatting. En dat zouden voor ons hele mooie overgangszones kunnen zijn tussen het klassieke agrarische landschap en onze natuurgebieden. Als daar een mooie zone tussen ligt waarin de pijlen al hoger zijn, waarin natuur al extra gestimuleerd wordt, dan creëren we veel zachtere overgangen. En dat zou voor ons heel mooi uit kunnen pakken. Nou, dat levert dan natuurlijk kruidenrijke graslanden op, veel meer insecten, ook versterking van je landschap. Nou, weidevogels hebben we al genoemd. Natte teelten zouden ook een plek kunnen krijgen in zo'n overgangszone. En natte teelten hebben ook nog als voordeel dat ze vaak het water ervoor kunnen zuiveren voor natuurgebieden. Dus dat is een extra voordeel wat natte teelten kunnen bieden. En dan ontstaan er eigenlijk allerlei maatschappelijke diensten die bewezen worden aan de maatschappij. Een boer die dat doet, een agrariër, die omschakelt naar een extensievere vorm van landbouw. En die levert daarmee allerlei diensten.
En wij vinden dat dat soort diensten beloond zouden moeten worden. Een van de vormen is natuurlijk dat, hè, dat een boer daar carbon credits voor zou kunnen krijgen. Daar hebben mijn voorgangers over verteld. Maar we moeten als maatschappij ook kijken of dat op een andere manier zou kunnen. Hè. Zijn er middelen vanuit het klimaatakkoord die aangewend kunnen worden om deze overgangszones te stimuleren? Hè, er zijn ook er worden groene diensten bewezen, biodiversiteitsherstel. Maar er worden ook blauwe diensten bewezen. Het waterbeheer komt vaak, daar kunnen we veel meer mee. We kunnen water bergen en vasthouden in deze gebieden. Dus dat zijn ook blauwe diensten die we misschien ook zouden moeten belonen. En we hebben ook gezien dat het ook gewoon kan. Hè? Sjoerd Minima is al een paar keer te sprake gekomen. Helemaal aan het begin. Nou, ik sluit er ook nog even mee af. Je ziet hem hier zo op zijn eigen terrein. Hij heeft de slootpijlen heel hoog opgezet. Hij heeft gezorgd voor greppelinfiltratie. En hij kan daar gewoon een melkveebedrijf op runnen dat financieel gezond is. Nou, dat is hartstikke mooi. Een van de redenen waarom dat kan, is omdat die koeien die we op deze foto zien ook heel erg gezond zijn. Die koeien die hebben veel minder medicijnen nodig. Dat is een enorme kostenreductie voor zo'n bedrijf. En die koeien zijn veel gelukkiger, denk ik. Zijn in ieder geval gezonder. Er komen op zijn terrein al heel veel grutters voor. Hij noemde zelf ook al de kemphaan die hij tegenkwam op zijn eigen terrein. In de sloten staat heel veel krabbescheer. Het zijn hele mooie groene sloten. En hij kan het bedrijf dus zo runnen. Wat wel zo is, is dat hij het vanuit zijn groene hart heeft gedaan. Hij heeft een enorme motivatie getoond om deze overgang te maken. En dat heeft hem ook heel veel onzekerheid opgeleverd. Hij heeft doorgezet en hij heeft dit dus kunnen bereiken. Maar die onzekerheid, die zullen heel veel boeren hebben die deze overstap willen maken. En sommigen kunnen dat dan ook niet. Anderen kunnen het wel. En ik vind dat wij als maatschappij ervoor moeten zorgen dat al deze boeren gewoon geholpen worden om dit soort overgangen te maken. Dus laten we ervoor zorgen dat degenen die dat willen, dat die dat ook echt kunnen. En dat die niet financieel daaronder hoeven te lijden. En dat is eigenlijk waar ik mee zou willen afsluiten. Prachtig verhaal. En ook een verhaal van Sjoerd Minima, wat zo langzamerhand een bekende Nederlander hoor ik. Ik zou de andere inleiders ook willen vragen om hierbij te komen. En Kees, ik ga even naar deze kant staan. Kees die is in de call via de telefoon. En ik heb inmiddels heel veel vragen binnengekregen. En we zullen ongetwijfeld niet alle vragen kunnen beantwoorden. Maar ik probeer even een paar highlights eruit te halen. Er waren een aantal vragen, onder andere van Wietse. En dat gaat natuurlijk over de handel in die CO2-certificaten. En er was de vraag van hoe kun je voorkomen dat die certificaten weer doorverhandeld worden. Dat anderen niet mee aan de haal gaan. Zo interpreteer ik het maar even. Wietse. Ja, we hebben een register. Dus op onze website staat een geregistreerd wie de eigenaar is van een certificaat en wat de status ervan is. Het kan dus zijn dat wanneer wij een certificaat uitgeven als SNK, dan schrijven we die in beginsel bij op de naam van de eigenaar van het project, de projectpartij. En dan heeft het als status beschikbaar voor de handel. En als dan een projecteigenaar, bijvoorbeeld een boer, dat certificaat verkoopt aan een partij die zegt, nou, ik wil die certificaten gebruiken om klimaatcompensatie mee aan te tonen, dan krijgt hij de status eindgebruiker. En als in ons register staat eindgebruiker, dan kan het certificaat niet meer worden doorverhandeld. Dan wordt hij als het ware uit het systeem gehaald en is het alleen maar naam van de koper, eindgebruiker, en dan is het dus klaar met de handel. Dus daarmee voorkom je dat die kan worden doorverhandeld. Maar het is ook wel belangrijk dat er dus een transparant register is. Waar iedereen kan kijken van wie die certificaten gaat aangekocht heeft. En jullie gaan dat ook controleren. Ja, wij dat doen wij eigenlijk continu. Dus wanneer een project wordt geregistreerd bij ons, dan komt hij op naam van het project te staan. Of het projectplan is ingediend, of het projectplan is gevalideerd, of de emissiereductie is geverifieerd, of het op wiens naam het certificaat staat, wordt allemaal stap voor stap bijgehouden, transparant. En het is online op onze website bij register, kun je het allemaal zelf controleren, nalopen. Oké. Okay. Monique, ik kreeg ook een aantal vragen over, want je vertelde over de prijzen. Hè, en je noemde ook wat prijzen zoals die nu verkocht worden. Maar er zijn ook wel wat kijkers die stellen vragen over hoe houdbaar is dat? En moet je dat niet met elkaar afspreken dat je, nou ik noem maar even, een soort wildgroei krijgt? Moet je dat bijvoorbeeld niet in Europees verband afspreken? Interessante vraag. Nou ja, er wordt wel gezegd CO2 is het nieuwe goud. We hebben natuurlijk een enorm CO2-vraagstuk in de wereld. Er ligt een grote klimaatopgave.
Dus we zien gelukkig ook heel veel bereidheid om bij de bron al het probleem aan te pakken. Maar ja, dat lukt nog niet bij alle organisaties. Dus er blijft iets over onder de streep. En dat wil men dan graag compenseren. Ja, en die belangstelling doet iets met die prijzen. Wij hebben het nu over €70 per ton. Er gaan ook prijzen rond van €100 per ton. Ja, wij zien nou niet direct voor ons dat er een universele prijs of zo komt voor alles. Omdat elke methode en de toepassing waar je toepast, dat brengt ook weer zijn eigen business case mee. Dus je moet het toch per geval bekijken. We denken wel dat we bijvoorbeeld zouden kunnen afspreken een prijs voor valuta voor veen op landbouwgebieden. Maar één prijs voor alles, dat zijn toch echt appels en peren die je dan met elkaar gaat vergelijken. Oké, okay. Dankjewel. Dat lijkt ook tot de vraag aan Kees van de Bos van de Rabobank. En ik weet niet of Kees ons hoort. Ja, ik hoor je. Goedemiddag. Goedemiddag Kees. Mooi dat je er bent. Want er werd een vraag gesteld over de rol van de Rabobank daarbij. En wat voor tarieven de Rabobank daarbij hanteert. Kopen jullie in, wordt gevraagd. Hoe zien jullie dat? Ja, wat ik in mijn inleiding ook al vertelde, staat dit nu op dit moment redelijk in de kinderschoenen. Dus wij zijn echt nog aan het kijken hoe we dat verder vorm gaan geven. Het idee is vooral om vraag en aanbod bij elkaar te brengen. En daarnaast zou je natuurlijk nog verschillende andere rollen kunnen hebben als bank. Hè? Bijvoorbeeld om het voor te financieren. Ik hoorde ook eerder zeggen, de kosten gaan voor de baat. Nou, daar zouden wij als bank, voor onze klanten die wij natuurlijk goed kennen, ook een rol kunnen spelen. En als het dan gaat over, zijn wij dan bijvoorbeeld bereid om die risico's af te dekken? Nou, dat zou prima kunnen, maar dat is nog niet op dit moment zeker of we dat daadwerkelijk gaan doen. Het is vooral van belang om die markt in de benen te krijgen. En zorgen dat er gewoon voldoende transacties komen. Want dan zal je ook zien dat die prijs een wat robuuster karakter krijgt. Op dit moment inderdaad op enkele transacties is het gewoon nog lastig om een prijs neer te zetten. Wat ik wel zie, en Monique gaf dat net ook al aan, er is echt gewoon wel veel belangstelling voor credits. Uiteindelijk zie ik ook dat er verschil zal ontstaan tussen verschillende projecten. Dat zal betrekking hebben op het soort credits, hè, wat voor maatregelen worden genomen. En de betrouwbaarheid van de methode. Dus met hele betrouwbare methodes. Nou ja, zoals ik nu dat ervaar binnen SNK, zit dat allemaal goed in elkaar. En met het verhaal erachter van de boeren, wat zij daarmee beogen. Dat gaat uiteindelijk zijn in een concurrentiepositie met andere type credits. Zorgt dat voor de juiste prijs? Maar ik zie op basis van het aanbod wat er nu is, zie ik eerder een opwaartse beweging dan een neerwaarts. Ja, je ziet inderdaad dat de prijzen afgelopen half jaar stevig aan het stijgen zijn. En dat is alleen maar positief vanuit de grondeigenaar bekeken. En dan krijg ik ook een vraag over voor jou, Wiebe. Want jij staat hier als grondeigenaar, maar jullie hebben ook boeren die grond verpachten. Kunnen boeren ook meedoen, die grond bij jullie pachten? Dat is een goede vraag. Ze kunnen sowieso natuurlijk vaak op hun eigen gronden natuurlijk aan de slag. En wat veel van onze pachters, die hebben ook eigen gronden die ze in beheer hebben. Op onze gronden, dat is toch, ja, dat hebben we eigenlijk nog helemaal niet uitgezocht hoe dat werkt. En ik zou me kunnen voorstellen dat we dan, als het zover komt, dat we een combinatie kunnen maken. Maar dat weet ik eigenlijk niet. Dat is eigenlijk nog onontgonnen terrein, zou je kunnen zeggen. Misschien de pachters bij jullie. Er zijn ook allerlei verschillende vormen van pachten. Dus, ja. Maar er kwam ook een vraag of je dat bijvoorbeeld met agrarisch natuurbeheer kunt koppelen. He, dus de inkomsten van een boer vanuit agrarisch natuurbeheer en dan ook nog carbon credits. Kan dat? Het stapelen van, volgens mij is dat mogelijk. Het moet nog niet in bestaand beleid zitten, want dan die additionaliteit die moet wel gewaarborgd blijven. Maar het is mogelijk om zaken te stapelen. Wat Monique, jij kwam ook met een aantal voorbeelden met cranberry tails en Liz Dodders. Hoe gaat dat bij valuta voor veen? Kun je daar stapelen van inkomstenbronnen? Is dat mogelijk? Ja, dat zien wij zeker voor ons. En wij zien ook dat valuta voor veen, bijvoorbeeld voor cranberry teelt, een enorm belangrijke aanvulling eigenlijk ook is op het inkomen. Dat zijn toch producties die een lange aanlooptijd nodig hebben. Dus in de tussentijd, in het geval van de valuta voor veenboer waar wij nu mee werken, die is gewoon een aantal jaren onderweg. Voordat die oogst goed op gang komt en hij goed betaald wordt voor de cranberry oogst. En dan is in die tussentijd
tussentijd, het toevoegen van een verdienmodel als valuta voor veen, het kan echt het verschil maken. Dus je ziet dus boeren die kijken daar dus ook naar, ja, om dat te combineren. Ja. Ja, want wat werd ook gezegd, van, nou, je kunt ook extra CO2 vastleggen door weer veen te laten groeien. Wordt daar ook naar gekeken? Misschien iets voor natuurmonumenten als natuurbeheerder? Zeker naar. En wat ik al zei, we zijn in het Vochtloo Veen natuurlijk hiermee bezig. En dat is natuurlijk een van de plekken waar dat zou kunnen, hè, dat aangroeien van veen. En dan hebben we het over een natuurlijke vorm van aangroei. Tegelijkertijd zien we natuurlijk dat in Noord-Holland ook experimenten lopen met veenmosteelt, zeg maar als natte teelt. Ja, dat is natuurlijk dat zou wat mij betreft natuurlijk gewoon onderdeel kunnen zijn van een van valuta voor veen, van cost of credits. Want dat is natuurlijk uiteindelijk natuurlijk waar we het liefst natuurlijk naartoe zouden gaan. Want als je bodemdaling wil tegengaan, dan moet je ook weer op een gegeven moment naar groei kunnen streven. We willen graag meer perspectieven bieden. En Veenmos is er eentje. We hebben valuta voor veen natuurlijk nu uit kunnen breiden in het afgelopen jaar. Maar er komen nog meer mooie, interessante methodes aan. Die ook voor boeren die niet op het veen zitten interessant zijn. Dus wat dat betreft is het gewoon een goede zaak om te kijken naar de Stichting Nationale Koolstofmarkt. Waar al deze methodes straks uitkomen. En ben je straks boer en wil je iets doen met agroforestrie of boom aanplant of blijvend grasland. Dan ontstaan daar ook mogelijkheden. Want er kwam ook een vraag over de schaal waarop. Hè? Dit zijn, Monique, jij noemde, je bent bezig met 10 projecten. Natuurmonumenten is een aantal projecten bezig. Volgens mij, Wiebe, zei je iets van 0,2 megaton. Waar ligt het einde? Wanneer, wat voor hoeveelheden hebben we het uiteindelijk? Heb je daar een beeld bij? Nou ja, kijk, als je naar de totale veenweide kijkt in Nederland, dus gewoon alle agrarisch gebruik zijnde veenweides, dan ligt daar natuurlijk een enorm potentieel. De uitstoot is nu zo 4 tot 6 megaton per jaar. En dat is in feite het hoogste einddoel wat je zou kunnen hebben. En als je nog gaat combineren met groei, dan kan het nog verder gaan. Maar goed, dat is niet realistisch om te verwachten dat gaat lukken natuurlijk op de korte termijn. Er zijn natuurlijk ook gewoon nog steeds melkveebedrijven die doorgaan. Maar de potentie is natuurlijk enorm. En die 1 megaton uit het klimaatakkoord, dat is denk ik, daar werken we gewoon hard aan met z'n allen. En als het goed zou gaan, zeg maar, dan zou je dat natuurlijk kunnen uitbreiden. Maar goed, het is in deze wereld wel gevaarlijk om allerlei getallen te gaan noemen en ambities enzovoort uit te spreken, hoor. Dus, ja, want die vraag werd ook bijvoorbeeld gesteld aan de Rabobank. Kees, want jullie zijn natuurlijk ook mondiaal actief en de Carbon Bank heeft ook een internationale ambitie. Hebben jullie daar ook een doelstelling voor de internationale koolstofmarkt? Nee, wij zijn er niet zover dat we daar echt doelstellingen op dit moment op geformuleerd hebben. We hebben echt een hele duidelijke ambitie. En die ambitie die zit vooral op, zeg maar, ook die verdienmodellen voor de boer verder te vergroten, die mogelijkheden. Zowel in Nederland als ook daarbuiten. Zitten nu volop in welke methodes kan je daarvoor toepassen. Nou, ik heb al eerder aangegeven, het is echt heel prettig dat bijvoorbeeld vanuit SNK en valuta voor veen nu voor veen 2 concrete methodes zijn. En we zijn in verschillende regio's gewoon aan het kijken van welke protocollen, welke methoden kunnen we daar het beste toepassen. En dat is natuurlijk altijd zoeken naar een goede balans tussen enerzijds betrouwbaarheid van een certificaat. En anderzijds de kosten die je moet maken om tot zo'n betrouwbaar certificaat te komen. In de chat zag ik ook een vraag voorbij komen over gold standard. Ja, ik denk dat het een prima standaard is. Alleen ja, de praktische uitvoerbaarheid, dat brengt toch wat vragen met zich mee. Dus je moet goed kijken van oké, hoe kan je nou zo wel betrouwbaar methode hebben, maar dat ook gewoon de kosten om dat in kaart te brengen in de hand blijven. Want anders heb je zo meteen vanuit het perspectief van koolstof vasthouden of koolstof vastleggen, heb je een heel mooi resultaat waarbij een groot deel opgaat aan monitoringskosten. En dan misschien sla je ook de plank een beetje mis. Dus lang verhaal kort, er is een enorme potentie. Wij hebben dat nog niet naar doelstellingen vertaald. De eerste doelstelling is om in de verschillende regio's echt aan de slag te gaan en zaken in gang te zetten. En van daaruit gaan we ook nadrukkelijker werken aan het verdienmodel voor de bank. En aan doelstellingen om daar ook invulling aan te geven.
Ja, dankjewel Kees. Ik moet ook even de tijd in de gaten houden. En ik heb nog één laatste vraag voor Wietse. En dan wil ik dat de afronding komen. Wietse, ja, dat is misschien wat een rare vraag. Maar die komt ook binnen. Van, nou ja, wat doe je dus als iemand zijn prestatie niet heeft geleverd? Hè? Dus daar moeten we nu ook over gaan nadenken. De eerste project die beginnen. Maar uiteindelijk moet je dan ook de credits weer intrekken. Hoe gaat zoiets? Als een project niet presteert, dan krijgt hij gewoon geen verificatie. Hè? Dus door in de looptijd van een project wordt een aantal keren door een externe deskundige gecontroleerd of het project volgens plan heeft gewerkt. En als het niet volgens plan heeft gewerkt, krijgt het project geen certificaten. En dus kun je als koper ook geen klimaatcompensatie claimen of wat je er ook maar wilt claimen. Dat kan dan. Dus die verificatie is voor ons heel cruciaal. En vandaar ook aan de voorkant de validatie van het projectplan. Zodat je weet, ik ga een goed project met een goed projectplan starten. Maar er moet ook achteraf goed gecontroleerd worden of de prestatie geleverd is. En als het niet geleverd is, heb je geen certificaat. Nou, en ik hoor dus ook wel van de Rabobank en ook van jullie. Belangrijk is dat er een partij is, een organisatie die dat goed borgt en ook controleert. Want het begint net, hè, de prijzen beginnen te stijgen. Dus veel meer projecten die nu komen, heel verschillende projecten. Wat Monique ook vertelde. En daarom is het ook goed dat er een degelijk systeem is, zodat je er ook uiteindelijk ook de schaalsprong kunt maken. Ja. Kees ook noemen en dan kom ik op die vraag. Voor ons is dat natuurlijk heel belangrijk. Hè? Je wilt natuurlijk heel robuust zijn als standaard. En dus alle checks en balances en dergelijke goed regelen. Maar dat kost geld. En we weten ook dat we dus niet een situatie moeten krijgen dat je het grootste gedeelte van je certificaatopbrengsten kwijt bent aan kosten. Nou, waar wij altijd naar streven is om maximaal de kosten 20% te laten zijn van wat je voor een certificaat kunt krijgen. Dat is een vuistregel. En dat betekent dat je zo goed mogelijk met je validatie werkt. Dus niet al te duur, wat heel vaak internationaal te zien is. Dus gewoon goedkoop houden, maar wel degelijk, maar zo goedkoop mogelijk. En proberen slim te zijn. Dus als je een heleboel vergelijkbare projecten hebt, die je allemaal volgens dezelfde manier monitoren en verifiëren, probeer dat zoveel mogelijk te bundelen, zodat je de kosten over die projecten kunt gemiddelden. En zo hebben wij ook voor de mensen die belangstelling daarvoor hebben, een rekentool ontwikkeld. Een simpele Excel. Kun je voor je eigen projectidee zelf wat kosten invullen en dan krijg je een beeld hoeveel van je certificaten je dan qua opbrengsten overhoudt. En dat geeft je een beeld van hoe kosteffectief het is. Ja, dat het heel erg in ontwikkeling is en daardoor het ook kosteffectiever wordt. Ja, ja. Wel of niet kunnen leveren van de CO2-prestatie. Want dat is natuurlijk ontzettend belangrijk. Hè? En daar hebben we dus ook wel een aantal vangnetten voor ingebouwd. Hè? Ten eerste de methoden aan zich natuurlijk. Ja. Die wordt niet zomaar goedgekeurd. Nee, hè? Die wordt gewikt, gewogen en dan pas komt er een krul doorheen. Maar ook die CO2-reductie die wij bewerkstelligen vanuit bijvoorbeeld valuta voor veen, die schatten we heel conservatief in. En dan houden we ook nog het certificaat in buffer. Ja. Dus al met al hopen we zo toch wel te bereiken dat we niet teleurstelling van niet kunnen leveren. Dat willen we voorkomen. Goed, dat was een mooie afsluiting ook. Ik wil de kijkers bedanken dat jullie hebben gekeken en zo actief hebben meegedaan in de chat. We kunnen lang niet alle vragen beantwoorden. We kijken nog even hoe we daarmee omgaan en of we daar nog even op terugkomen. Ik wil ook de inleiders ook heel erg bedanken dat jullie hier helemaal naartoe zijn gekomen, hier in het mooie lang weer. He, waar de komende tijd nog veel meer van zullen gaan horen. Dit wordt een prachtig gebied wat vernat gaat worden. Misschien een combinatie met natuur. We gaan het allemaal zien en meemaken. Kees, jou ook bedankt vanuit het Utrechtse. En hopelijk tot de volgende Groenlunch. Die staat weer in april gepland. En dan weer vanuit een andere locatie. Hartelijk dank. Dankjewel.